In de vorige video hebben we een begin gemaakt met het opknappen van de elektrische vouwfiets. We zijn eerst begonnen om de storing op te lossen. Dat bleek vrij simpel te zijn. En daarna zijn we wat andere dingen gaan aanpakken. Het bagagerek waar de accu in zat, die was doorgezaagd. Die hebben we aangepast door middel van wat laswerk. Verder hebben we de kettingkast beter gemonteerd. En zijn we de bekabeling nagelopen. Daar was één draadje waar ik een klein beetje koper zag. Daar heb ik een krimpkousje omheen gedaan. Verder hebben we het wiel anders afgemonteerd, het voorwiel, zodat er geen water meer in kan lopen. Er was ook een gebroken torsiering, die hebben we vervangen. En we hebben de video afgesloten met een proefrit. Maar er waren best nog wel wat onderdelen die aan vervanging toe waren. En we hebben ondertussen akkoord gekregen om nieuwe onderdelen te bestellen. En in deze video gaan we die dus installeren. Ik heb overlegd met de eigenaar en we hebben een go voor wat nieuwe onderdelen. En ik heb het meeste eraf gehaald. En er zit inmiddels een nieuwe trapas in, want ik haalde het tandwiel met krenk eraf. En wat zag ik? Compleet gestripte draad. Dus die krenk met tandwiel die kon je gewoon niet meer fatsoenlijk vastzetten. Dus de trapas eruit gehaald. Dat was ook nog een behoorlijk karwei, want iemand heeft de vertanding hier aan de binnenzijde compleet vernageld. Ja, dus bedankt. Verder, de achtercassette. Ja, je ziet wel aan hoe scherp de punten zijn. Dat met name op het zwaarste blad is gefietst. 14. Nou, op zich ook logisch als je een voorwielaandrijving hebt. Deze oude derailleur. Nou ja, daar heb ik ook maar een nieuw voor besteld. De ketting. Nou, ik heb nog nooit zo'n opgerekte ketting gezien. Daar ook een nieuw voor besteld. En hoewel het tandwiel aan de voorzijde nog redelijk is, is het gewoon veel te klein. 38 tanden. En je trapt jezelf het schompers. Dus daar komt nu een 50 tand tandwiel voor. Dus het is even wachten op die onderdelen. Verder heb ik het achterwiel er nu ook uit. En nou, de spaken die zitten hier en daar los. Dus kijken of we die nog kunnen opspannen. Achterlager is of niet goed afgesteld. Of er moet hoog nodig een keer nieuw vet in. Voordat ik begin met spaken spannen, zorg ik er altijd voor dat ze allemaal eventjes bewegen. Dus dat er niet eentje vastgeroest zit, waardoor je als je hem denkt te gaan opspannen alleen maar tordeert. Dus ik heb deze allemaal laag gelopen, waar nodig even een beetje WD-40 erin gedaan. En ze zijn nu allemaal gangbaar, maar zoals je wel kan zien, dit gaat echt niet. Dan krijg je straks een gebroken spaak of een slag in je wiel. Dus je moet even een aantal spaken gaan opspannen. Wat ik meestal doe is, ik luister naar de spaken. Als de spanning hoog is, is de toon ook hoog. Is de spanning laag, dan is het geluid laag. Nou, je snapt het wel. Het is net het stemmen van een gitaar of een viool. Dus dan gaan we gewoon één voor één voelen. Ook niet te veel, hè? Want dan trek je het hele wiel in één keer krom.
extreem slappe spaken heb ik al even gedaan. Deze kan nog iets hebben. En dan ga ik ze allemaal rondom een half slagje geven. En natuurlijk checken of de vellig recht blijft. Nou, ik ben een kwartiertje bezig geweest. Het wiel is nu mooi recht. Ik zal even laten horen wat ik bedoel met het geluid. Dat is een mooi hoog geluid, zonder dat er een doffe tussen zit. Aan de andere zijde die klinken iets hoger. Dat is de aandrijfzijde. Hier moeten de schroefcassetten nog op, zodra die binnen is. Toen ik het toonverschil hoorde van de niet-aandrijfzijde en de aandrijfzijde, heb ik alle spaken aan deze zijde nog een kwartje gegeven. Daarna nog een kwartje en daarna nog een kwartje. En nu zit het geluid aardig in de buurt van de aandrijfzijde. Ik zal even laten zien. Ik weet niet of dat zo te zien is. Ik vind het aardig recht. Mocht er al een oneffenheid in zitten, dan ga je dat niet merken. Nu is het tijd om de kogellagers opnieuw in te vetten. Nou, ik heb de konus er even afgedraaid. Ja, je ziet wel aan de kleur van de kogels. Het is helemaal bruin. En het vet is ook helemaal hard geworden. Hier zit echt nul smering nog in. De andere zijde zal wel niet veel beter zijn. Nou, geen kogeltjes kwijtraken. Even kijken, nog 2. Nog 1. Oké, hoeveel zijn dit er nou? 9. Oké. 9 kogeltjes aan deze kant. Nou, de aandrijfzijde. Die zijn zwart en nog vettig. En dat zijn er... Aan de as zitten er nog 4. En dit zijn er 5. Ja, dus dat zijn er ook 9. Goed, dat gaan we dan even goed schoonmaken. Nieuw vet erin. En afstellen. Dit waren die bruine kogeltjes. Je ziet de bruine kleur in het doekje zitten, maar de kogeltjes die glimmen mooi. En wat ook belangrijk is, de konus die mag niet beschadigd zijn. Dat ze mooi in een glad loopvlak rollen. Dat lijkt aardig goed nog te zijn. Geen deukjes of uitgebroken stukjes uit de wand. Dus we kunnen het wel weer opnieuw gebruiken. Ik hou de kogeltjes en de konus aan dezelfde kant. Want ze zijn op een of andere manier toch op elkaar ingesleten.
En dat geldt ook voor de kogeltjes aan deze kant. Deze konus is ook nog goed. Ik gebruik meestal brake cleaner. Dit is brake cleaner. Kun je bij de Action halen voor een paar euro. Erg handig. Komt een stevige spuitnevel uit die ook hardnekkige stukken echt los kan spuiten. Nou, maar dit is wel weer schoon genoeg. Negen kogeltjes. En zo. Bijna geen speling meer. Dan zetten we de borgmoeder op. Zo. Even kijken. 14 als het goed is. Nee. Hè? Ja, het is 15. Zo. Nou. Geen speling meer. En het draait mooi. Dus die kan weer jaren mee. Ik ga nu de binnenband en buitenband weer monteren. Wat ik altijd doe. Eerst de buitenband aan één kant eromheen. Dan ventiel erdoor. De binnenband erin leggen. En dan één slagje met de gewone fietspomp. Even wat lucht erin. Zodat er nergens kreukels zitten. En dat die dubbel kan gaan zitten. Dan begin ik hier. Om hem er de buitenband aan de andere kant erin te leggen. En zorg ervoor dat je het ventiel wat naar binnen drukt. Zodat hij mooi in de velgrand kan duiken. Dan werk je tegelijk naar twee kanten toe. Op deze manier. Tot je bijna bovenaan bent. En dan wordt het lastiger. Dan wordt het moeilijker. Wat ik altijd doe als het echt heel zwaar gaat. Niet met bandenlichters of zo. Nee, ik draai hem om. En ik pak hem dus
zo beet. En ik draai mijn hand zo eromheen. En zo ga ik centimetertje voor centimetertje. Kijken of ik het zo kan laten zien. Dan kruipen we dichterbij naar een sluiting. Wil het echt niet meer? Dan kun je eventjes dit doen. Dan centreer je de rand van de band wat meer naar het diepe deel van de velg. En je gaat verder. Het is soms een hele worsteling. Maar uiteindelijk is er maar één die wint. Dat ben jij. Hey. Bijna een klein stukje. Ja. En dan ging die. Nou. Nu kun je nu kun je de band goed oppompen. De pakketjes zijn bezorgd. Een nieuwe ketting, een nieuwe derailleur, een nieuwe tandwielcassette en een flink groter tandwiel. En die gaan we erop zetten. Eerst gaan we de schroefcassette erop draaien. Nou, dat is niet heel ingewikkeld. Zo. Oh, die zit wel vast. Nou, die gaat alleen maar vaster zitten naarmate je ermee fietst. Dat is één. Dan de derailleur. Het valt me wel op dat dit deel wel wat langer is dan de oude. Dus ik hoop dat we daar geen probleem mee krijgen. Maar we gaan het proberen. Even kijken of dit dezelfde draad is. Zo te zien wel. De derailleur, die zit ook. Dan kan het grote tandwiel erop. Ik ben benieuwd of de offset een beetje hetzelfde is. De offset is niet helemaal hetzelfde, zie ik. Kijk, hier steekt dit aluminium geperste deel steekt iets uit. En deze gaat het juist iets naar binnen toe. Dus het tandwiel zit meer naar links toe. Dus we moeten even kijken naar de kettinglijn. Hoe die dan uitkomt bij de cassette. Dan moet er wel wat ruimte zijn, want het is uiteindelijk een derailleurversnelling. Dus een beetje links-rechts zou moeten kunnen. Maar ja, ik had niet gedacht dat het verschil zou zijn. Want ja, we hebben het toch al gauw over 2, misschien wel 5 millimeter. Nou, we gaan hem erop zetten. Eens kijken.
Eens even kijken. De ketting is 114 schakels en er zaten 102 op bij een 38 tandwiel aan de voorkant. Dit is 48 of 50. Dus het is 10 of 12 langer. Nou, 102 plus 12 is 114. Dus dan zouden we de ketting niet hoeven inkorten. Even kijken, hoe gaat het ook alweer? Eens kijken. Zo. Zo. Oké. Een bijgeleverde koppeling gaan we gebruiken. Zo. Die zit. Nou. Er zit iets klem. Maar wat? Dat. Eens kijken. Dit is op het kleinste tandwiel. Alle onderdelen zitten erop. Versnelling afgesteld. En ja, wat was het? Uur werk denk ik. Ik zal even laten zien hoe de versnellingen lopen. Er slaat er soms eentje over. Maar over het algemeen fiets je niet in deze hele lichte stand. Dus, hooguit in het midden of zo. En daarna pak je alleen de zwaardere. Ik vind het mooi zo.